Er is een vrouw bij ons die hier in Vlen en dan begint ze daar soms over. Want ze denkt soms nog dat die persoon er nog is, terwijl die er niet meer is. Heel soms praten we daarin mee van, oh ja, klopt. En soms is het wel van, oh ja, die persoon is er niet meer. Ik vond dat de eerste keer best wel lastig, want dan was ik gewoon zien, eerst is ze, jouw geliefde is er niet meer. Ik ren stage in Benema-stad in Hudde Griep, waar mensen met dementie. Ik vind het heel warm, heel gezellig is het. Een soort van Ingrid huishouding. Soms praten ze heel vreemd Fries. Nederlands en Fries een beetje terugwandelen. Of een heel oud Fries wit, wat we eigenlijk niet meer gebruiken. Maar mensen verwachten vaak dat ik Fries ken. Ik vind het zelf heel noffelijk. Ik praat altijd Fries. Als ik ken, altijd. En als ik begin in het Fries, dan is het vaak, oh wat is dat mooi, wat is dat fijn, omdat dan had ik meteen een verbinding. Want ja, Fries is toch wel uw taal dan vaak. Ik ben Raya, ik ben 20 jaar. Ik doe de opleiding maatschappelijk verzorgende IG.